Tip 1 is, blijf altijd bij je werk. Word niet afgeleid. Denk erom, weet waar je mee bezig bent. Ja. Let op en doe geen dingen. Zet het gereedschap goed vast. Ook heel belangrijk, die zaag is gevaarlijk. Maar het gereedschap wat hij zaagt, dat is natuurlijk ook levensgevaarlijk. Want als hij niet vast zit, dan kan je hem zomaar voor je gezicht krijgen. Doe zoals het moet. Juist, dat is heel belangrijk. Ja, tip 2. Altijd om denken, dat is goed, veilig gereedschap broekst. Waar helemaal niks aan markeert. Ik geef je bijvoorbeeld, nou een Haagse slieper. Een Haagse slieper, ja. Een prachtig mooi ding. Ja. Er zit een beschermkap op. Uiteindelijk is het een onding om mee te werken. Maar ze laten me wel opzitten. Ja. Want als je hem eraf haalt en de schijfje vliegt uit elkaar, Dan bist de pineut. dan kan je wel doodwezen. Maar dat is de bedoeling niet van een Haagse slieper. Hè? Dan moet je met sliepen. Dan moet je niet een moordwapen worden. Tip 3. Als je een stelliemes bruikst, snij altijd van die af. Kist die nooit verwonden. Het wil niet altijd. Nee. En dat is het grote gevaar. Dan ga je dalen en dan schiet hij uit. Nou ja, en voordat heeft hij hem in de hand of heeft hij hem in een bil. In die bil? Nou, ja. Dat gebeurt wel eens. Ja, alles gebeurt. Tip 4. Klimmateriaal. Zorg ervoor dat hij goed staat en dat je nooit overhangt, want daar gebeuren de meeste ongelukken met. Overhangen, kijk, kijk, normaal sta je op een ladder, ja? Ja. En je pakt er wat. Ja. Kijk, dan ga je dit doen. Oh, dan gaat het mis. hang je over, hè, zo noem ik dat. Ja. Hij is zelf wel eens wat had. Ik ben hier wel eens bij de trapdel gehad. Een trapdel, Rolf. Ja, Hoe je dat dat gewoon kan dan? ook, hè? Ja, hoe kan dat? Maar Jo bent de expert en Jo erover Ja. bij de trap. Dus Maar- een ongelukje kan elke niet gebeuren. Uiteindelijk kan elk kan door een ongeluk rijden. En voordat je het weet, dan ga je bij de trap neer. Ja. Nou, dan op je stutbonkje. En je Au. komt ook nog een keer neer, dus Dat doet zeer. ja, dat doet ze, dat zal ik je vertellen.